Salut gaji. Asya. Siya nomo. Kami welcome din na matavek. Salut. Hey, salut ay kay man. Kay siya broodje van my Franklin. Was het is Franklin. Hij is ik. Oh, siya naman. Zij hoeft niet te waren. Alle goed is nog steeds aan. Shinji. Als we sana broodje wat ik in game wil brengen. Shinji. Zijn naam is Wabali. Hoi kijkie. Ik kan niet zo hier naar hier en ik kan hem wel bang. Ik laat die jongen niet kan hem wel bang. Ik ken niet zoveel die jongen. Ja, hoe fans. Kijk je nou, ik vertrouw die manschappen van mij man. Shinji. En ik zoek die army. En als het tof wordt, op pad. En hij om Eli. Ang ze nog 2 keer doen kom, niet te laat vallen. Kijkie. Zijn mama doen wat ze moet man. En ze hebben gaan beekvaaien. Hij is op jou. Kijkie, ik kan zeggen koppen nog mijn beefie. Zij is op jou eieren. Zo zij moet net zorgen met kroon kom. Salut ay kay. Sa mo siya matuwi bloka kaya man. Ano kom? Harot spata vannacht man. Nou, ik zal jou twee blokken geven. Dan kijk eens, moet maar net uitkijken wie van mijn poezen. Maar doe kom, als je klomp gehaald van mij, wat op je spelers. En als ik je mee gehaald krijg, hij is goed.
Uy, sa daigin. Ay, tutso. Naya Zaidi. Toeie vier ka. Haha, nog makkelijk 1 week. En ze noemen nog een week. Salute ja. Kijkie, is net op je uitkijkt voor gatas, ne? Nou, dan Salute, maar full ja. shift. Salute ja. Salut. Duidelijk, duidelijk. Kijk je wagen, weet je, moest klaar voor gemaakt. Die zijn nog maar wat je moet werken. Ja, salut, die blok is een beetje warm. Wat ik zal kijken, wat kan ik doen? Ja, ons weet van dat jullie wat vastmaken achter die palaten. Dat zou je niet dat ik kan handelen, want het is je backup. Salut, ja. Eli, sinamakan saya moet oorpaat. Sinzay. Nou, ik is wel leuk. Ik hoef ze kunnen missie voor te stellen. Als ze mijn contactinformatie krijgen, dan moet ze verzoeken. Doe niet kei. Nou, 10k. 20k of los het. Oh, is aan hem echt die platen. Kapot 10. Kijk. Oh, hij raakt een probleem voor mij. Ze moet laten jong laten vallen. Zo gauw als mogelijk. Toen raak je morgenochtend en morgen aan, dat is een probleem opgelost. Salut, preptime. Ik wonder wat de medie wil doen nou weer van mij brengen. Als je kan, met die man wallaby wat is die Zij, heel bek. Je veel gezegd, zij moet praten. Salut. Salut, kapadin. Oh, zij praat die van salut. Wie zal ik salut zijn? Huh? Bos, ik toch wijs. Om de posse salut zijn. Wat zijn? Bos, wacht kapadin. Want die jongen die wacht voor zijn bekje. Wat wil zij van mij brengen? Nee, laat me ze maar wachten hier, anyway. Ik kom eens even aan de medebroer, man. Zien ze? Ja. Dan wat ik vandaag zien het. Nu maar kom ze tijdelijk hier bromos, man. Zien ze? Hij boos wat naar Orbio gewoon. Zien ze? Zo ik kom hier om. Zo ik zie die nummer. Zien ze? Zo die nummer aan die bro. Moest die nummer maar toemaken, man. Zij wabbelen, ik kom tijdelijk, anders kun je makkelijk of vriendelijk en uitzien man. Nou jongen, je moet vallen jong. Zien ze? Daar is een nummer van morgenochtend. We gaan morgenochtend hij ding laten vallen. Salut, Salut. salut bro. Hij is wijs. Botas vai, usa da. Sadana vai, Vavas vai. Peggy sempre usa da. Nice na, usa da. Cape Town, usa da. Victoria, usa da.
sini bro. Lepela lepole kwale kijk iseme uzada. Ravrinet uzada. Samoset uzada. Aniflet uzada. Kijk iseme uzada. Ita ipumile izofaka imai uzokwenza window yam. Ngiqongalela. Ik heb gehoord van een mannetje wat ietsje die op mij gewonnen achter die platen. Zij is iemand van Franklin ietsje die op mij gewonnen. Hoor, die moet je al gewoon het dienen, man. Wat, die jongen nog een smile op zijn gezicht. Hoor, kapadien, kap die jongens. Awai kai, nee. Awai kai, ik zal je nog eens doen aan je. Awai, je nog iets mee bro. Awai, je nog iets aan je. Wacht goed, zij. Wat kan zij voor ons doen? Je nog Maar iets noem aan het je. het daar, Je man. nog iets om, je nog iets. Schiet hij dan. Awai Eli, dat is aan niet iets anders dan nie man. Van waarom zeg je schiet hij dan? Hoi, kapadien, kap die ding. Oké. Is er nog maar veel werken. Kapadien, plant hij goed een die jongens aan. Hoor, kapadien, smart. Hoes Malik. Lik Diamond is het zij. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Salam. Ik heb die mama nog geloos, Abu mee bij maximum. Ja, mijn bro, hij was lang terug. Hij dan in de early 2000s, joh. Ik is het eens mee, mijn bro, man. Ik is nog steeds op die dien. Maar ik zie, ze is nog altijd in je wijs. Na dit job, dan is ik klaar, mijn bro. Ik zie niet meer kans voor die leven niet. Ik wil klaar maken met de job wat ik doe, maar de job wat ik nou wil doen, dat ik nodig man. Ik weet, dit is je leven voor mij niet man. Maar na dit job gaan we mij bekeren. Als ieder ik beland in de tronk of ieder ik is in de graf. Dus Ja, mijn bro, ik veel zin, man. Alle voeren spoed moet alles, man. Maar ik zal dua maken voor die man. Ik hoop die man kom op je rechte pad en alle guy die man in die rijdt is wijs. inshallah. Amen. Zij, dan denk ik hier om voor jou te wachten. Zij wacht voor mij. Het is die fucking laatste keer. Ik heb er kom zo gauw als dat ik kon. Kijk eens, zij werkt nou van mij. Verstaan ze? Zij, verstaan ze? Morgenochtend ga ik op boodschap sturen. En ik op wijs waar ze kapadien moet krijgen. Kapadien en een volmaak met die hele zijn nummer. Wat ze? Salut Eli. Zij, ik is klaar met jou. Zij kan maat. Wat de fuck is die jong? Die jong komt daar niet uit, die jong. Die jong vat ook zijn tijd om mee aan te komen, die naai. Salutia. Waarvoor is dat naai? Nou, salutia kapadin. Zij, naai? Sabi pa, Jai se Jai wala. Ah, Jai. Hallo, Jai. Woi, kamu gaiden. Wat pa, Jai van salut. Wie wil ik salut ah? Ah, Jai. Kan je staan we door wat je paraat Jai?
Ha? Zay? Zay mo dalat kay Zay. Boss, ilay may wawal mo din maplan dabi yaw. Sin Zay. Koding usan urlok magabi Franklin. Karay Zay. Salut ya. Dinok bayad ang nga sa mainin Zay. War Zay, karay Zay Franz. Was kapadin, iwan na rin an salkuruta patro karaki. Zay mo dalat kay Zay yung. Zay na po siyang bayad na pati. Karay Zay. Sin Zay. Ti bayad pati Zay. Staan suot Zay. War Zay. Ons kanya vice ba na di na makadala po. Bumit Zay. Scarreling for money, I'm Afina. I got the big tummy van Lux Lever. I need a six pack, but not like in my spear. Ik draf niet, ik is mosie laf Nina. My Tawa yawons. Salut. Tawa yawons. Kijk je het lijkt man. Zo'n nice ilay wat die weer kan kadala. Skala man. Isa. Ay bro. Isa daman. Inspirator di dong. Inspirat. Oh mga tayo. Sa minus ilay wat tayo naman kadalat. Alalat falayin van ons. Ons laat falalaman. Ito oorlog as dayo ng suk. Akanala oorlog karay. Ayong ila igdang kon sa bang fom. Unda di sayo koronas. Ons kan ay kakfrek mak. Ala yung mens. Ika mura pa poses. So ikan uit kijk man. Zien jullie? Wale blij en wale maat. Iets aan wie alle maat. Zien jullie man? Ik zei Owens. Nee Owens. Je kan ze meer bij die goed man. Away nay. Ons weet van jou zien zij. Hij is nog niet betrokken in man. Zo heet dat hij. Mas mura te man stuff. At iyon ka na yung farm. En ek. Si Ian. Padayong. En het vrouw. Die jongens die. Ja, die is king wat recreëert.
Kapadin. Boss, die waren van mijn naafboy, man. Als dat die over de yang kom. Salut. Boss, ouwens, die is full force, die man. Zien ze. Die bootgas zit die dronken te komen. Weet je wat die begonnen was? Ik zat. Ideas. Notorious B.I.G. Red Blood. Hoi Eli, as hy die hom vir my maar koppel het. Ek is die folie man, kom ons gaan kyk. Kapadin, at jy nou die squad waarmee ek moet match? Eli, die Dionne en Scotty, man. Dionne kan staan. Die zijn een klomp lighties die. Zee, wat kijk je me zo kakken? Nou, disrespect Eli man. Ik kan staan voor jou. Kapadin, die is thuis die. Dion, hij kan staan voor mij. Ouwens, laat ons komt over die punt. Ik heb hier nog baie tijd niet. Vrijdag gaan ons vastlaan naar bij Franklin. Kapadin, koop op die man een gun. Salut ja, Eli. Ik heb aan de ding om uit te soort. Ik los die jongens en jou aan. Ik heb die baie tijd niet. Salut ja, Eli. Kom thuis, laat ons match. Was ouwens, wat laat Eli sê daar? Salut ja. Daar is nog terug aan kansie. Salut Kapadin. Die nummer wordt vrijdag aangedalen. Kom, ons maat. Ik had weer aan de dingen weer gehoord, wat weer gebeurd, het weer gestaan op die straat. Nou, ik weet hoe het zo is, jongen, man. Ons ken moest elkaar en de ken moest velen. Wat dagelijks man het willen vragen of jullie iets boos gedaan hebben. Of als jullie nog op een goede pad. Nee, hij is misschien live buiten ons man. Nee, hij is zo liever als je buiten man. Ja, hij ziet er nog aan die, zie hij. Nou is bebozen. Ons is tijd voor hulle, zie hij. Ons pas hulle Peter. Om Owens, lekker kailan, why na matala wat? Hallo, ulay kalayo. Styling na man, santala man. Wat gaan jullie daar, jong leities? Wat gaan jullie doen, je god? Jullie zo jong. Hoe mas hy tyd? Hallo Jay, is het Jay wat wabbel wat val het Jay? Hoi ouwens, as ek is Eli. Nog als Eli. Hallo Jay, ons is klaar voor het middag gedaal het Jay. En ons weet ze werk voor Eli Jay. Hoe gaan ik alweer wat dadelijk van morgen mijn bezigheid Jay? Ha! Freak jou nee! Get the washing! Push! Freak jou nee! Nou, jong man. Hij moest doen wat jullie moest doen niet. Om mijn lijf te zo zat te willen schieten. Nee man. Jullie moest gaan reizen met elkaar. En elkaar kunnen gaan overstaan. Hallo ai, ik heb toen net toch geweest, je weet niks wat er aan niet. Zo, joh, uit zijn rasten man! Hallo Owens, hoe is maats man?
Om Kappadien, ik geloof vast als Franklin maar die weken gedaan had. Nu daar jongens, wie is mee bro? Zo wat is je plan? Koppelij crew en koppelij guns, dat ons dalen. Dat Dix, hij was wat tegen van moeilijk, zo hij boos bloed moet opgeteld worden. Dus ja. Mijn 7 maatje dieren, ze hebben een goede nacht rust gekregen. Morgen is een goede dag wat voor jullie. Salut. Salut, salut. Maat. Lorenzo Arendse. A.K.A. Dice. A.K.A. Eli Salaiti. Alles hier, jouw dag. Dat is jouw dag. Ongelukkig is het dag. Jouw dag. Wake up again! Bos. Wat bedoel? Fuck vrijdag aan Kappadien, want daar vandaan rijden ze dier af. Kijk wat makkelijk is aan Dijs, hangen moet dadelijk van. Kappadien, smart.